Eindelijk breekt na een diepe crisis van 2008 en 2009 weer het zonnetje door. Weliswaar een voorzichtig bleek voorjaarszonnetje, maar het biedt weer hoop voor de toekomst. De economie begint weer te groeien en investeringen en consumptie komen weer op gang. Ook de DNB voorspelt voor dit jaar een groei van maar liefst 2,2%. Terwijl een half jaar geleden we nog uitgingen van 1,6%. Dit is een verschil, voorzitter, van 3,6 miljard in een half jaar tijd. Dit is goed nieuws. Ook het begrotingstekort is dit goed nieuws. In de startnota gingen we nog uit van een tekort van 4%. Inmiddels is dit naar beneden bijgesteld tot 3,6%. En naar het zich laat aanzien daalt het tekort verder naar 2,2% in 2012. We zitten dan weer ruim onder de norm van het Stabiliteits- en Groeipact. Sneller dan verwacht. En ook de werkeloosheid stagneert rond de 400.000. In mei waren er 35.000 minder werklozen dan een jaar geleden. Voorzitter, toch is er niet allemaal goed nieuws in de voorjaarsnota. Er is wederom een grote overschrijding in de zorg van 1,1 miljard geconstateerd. En deze wordt voor dit jaar temporeel weggepoetst door een meevaller op de Rijksbegroting Eng, zodat het uitgavenkader toch sluit. En vanaf 2012 worden deze overschrijdingen in de zorg gecompenseerd binnen de zorg zelf. En we wachten daarom de voorstellen af. Voorzitter, de Rijksbegroting Eng laat een onderscheiding zien van 1,3 miljard. Het is al door vorige sprekers gezegd. Veel van deze meevaller wordt gehaald uit intertemporele compensatie diverse begrotingen. Kan de minister hierop ingaan? Wat betekent dit voor het EMU-saldo in latere jaren? Voorzitter, gelukkig hebben we ook een meevaller aan de kant van de inkomsten, de belasting en de premieontvangsten. Deze vallen 600 miljoen hoger uit dan ten tijde van de startnota. Wel vraagt de PVV zich af waarom deze meevaller als incidenteel wordt gezien, terwijl we toch kunnen verwachten dat de economie structureel aantrekt. Ook wil de PVV meer inzicht in welke belastinginkomsten precies meevallen en welke tegenvallen. Dit vinden we niet terug. In hoeverre laat bijvoorbeeld de overdrachtsbelasting een tegenvaller zien? Voorzitter, dat brengt me gelijk op de woningmarkt. De huizenprijzen zijn sinds augustus 2008 met 7,7% gedaald. De woningverkoop stagneert en is met 1/3 verminderd, terwijl het aantal te koop staande woningen is verdubbeld. Daarop komt het ook nog dat de banken terughoudender zijn geworden en de hypotheekregels strenger. Gevolg, een verdere huizenprijsdaling ligt in het verschiet, doordat iedereen afwacht en niemand beweegt. Een lagere huizenprijs, voorzitter, heeft dat gevolg dat mensen de hand op de knip houden, met een dalende prijs en minder consumptie. Een stijgende huizenprijs daarentegen geeft vertrouwen en geeft consumptie een nieuwe boost. Hoe gaat de minister voorkomen dat de huizenmarkt verder in het slop geraakt en de prijzen niet verder dalen? Voorzitter, dan Griekenland. Heel kort, want we hebben het er morgen over. De minister boekt vrolijk 101 miljoen voor premieontvangsten Griekenland. Denkt de minister nu echt dat de Grieken dat gaan betalen? En, voorzitter, voor 2010 staat er 30 miljoen geboekt in de voorjaarsnota. De vraag is dit al ontvangen of hoopt de minister dat de Grieken dit gaan overmaken? Tot slot nog een feitelijke vraag. We zien dat er tegenvallers zijn in het kader sociale zekerheid en arbeidsmarkt. En deze worden opgevangen door de meevallende werkeloosheidsuitgaven. Er stromen 4000 mensen meer in de WIA dan waar eerder rekening mee is gehouden. En ook de uitstroom van de WO valt tegen. En de kinderbijslag is meer dan gedacht met 35 miljoen. Zijn deze tegenvallers nu structureel of incidenteel? En als ze structureel zijn, hoe gaat de minister deze tegenvallers dan oplossen? Meneer Plasterk. Voorzitter, dit is voor mij misschien wel het belangrijkste moment van dit debat vanavond. Want ik wilde proberen om op één punt helderheid te krijgen van de PVV. Eerder heeft de heer Wilders en ook de heer Van Dijk gezegd, als dit kabinet het geld leent aan Griekenland, iets doet waarvan uiteindelijk blijkt dat we daar geld aan verliezen, dan heeft het kabinet met de PVV een groot politiek probleem. Nu heeft in de voorjaarsnota het kabinet vrij laconiek gezegd, de leningen aan Griekenland vallen buiten de kaders.
Dat betekent al lenen we nog zoveel en al zien we het niet terug. Die tegenvallers vallen buiten de kaders van de begroting. Dus we zullen nooit extra miljard hoeven bezuinigen omdat we daar geld op verliezen. Dus ik wil helder krijgen, wat is nu precies datgene waarvan de PVV zegt, op dit moment, als er dat gebeurt, dan hebben wij een politiek probleem. Of was het in feite een loos dreigement? Ik vraag dat omdat nadat dit dreigement werd geuit, zei de heer Rutte, de heer Wilders weet niet hoe onze begroting werkt. Maar ik zat toen al te denken, misschien weet de heer Wilders juist heel goed hoe onze begroting werkt. En dacht, ik kan het rustig zeggen, want het komt toch nooit in beeld. Meneer, dus ik hoop op dit punt helderheid. Meneer Van Dijk. Nou, ik kan de heer Plasterk geruststellen. De heer Wilders weet inderdaad heel goed hoe de begroting werkt en hoe de begrotingsregels werken. Maar de heer Plasterk moet zich realiseren, wij gedogen dit kabinet. We zijn met dit kabinet in zee gegaan en we hebben 18 miljard bezuinigd. 18 miljard bespaard. Om het tekort terug te dringen, maar ook om de overheidsschuld te temperen. En als dat betekent, die steun aan Griekenland, als dat betekent dat onze schuld oploopt, dat betekent dus ook dat dat weer van invloed is uiteindelijk op het tekort. Of het nu buiten de kaders valt of binnen de kaders, een euro belastinggeld van Henk en Ingrid is een euro belastinggeld van Henk en Ingrid en wij waken ervoor dat die niet verspild wordt. Dus als betekent dat het geld niet terugkomt, en zo hebben we het ook geformuleerd, als het geld niet terugkomt van Griekenland, dan hebben we een probleem. Want deze hele exercitie van 18 miljard doen we niet voor niks. We gaan niet 18 miljard ombuigen om vervolgens 18 miljard aan Griekenland kwijt te raken. Plasterk. Ik dank de heer Van Dijk voor die helderheid. Maar dan is vervolgens nog de moment de vraag hoe en op welke manier, op welk moment dit gesignaleerd zou kunnen worden. Want we weten dat private schulden, die zouden in het geval van een faillissement van Griekenland kunnen worden afgeboekt. Dan spreek ik van een haircut, van een herstructureren. Maar de publieke schulden tussen twee landen, die blijven altijd staan, tot in einde vandaag. We hebben bij wijze van spreken van de Eerste Wereldoorlog nog schulden staan. Terwijl iedereen weet dat ze nooit meer terugkomen. Die staan in Parijs bij een of andere instantie in de boekhouding. Dus de vraag is, stel nou dat er op een gegeven moment private schulden worden afgeboekt. Dan blijven die leningen officieel staan. Wat is nou het moment waarop je moet zeggen, ja, in feite zien we nu onder ogen dat we het waarschijnlijk nooit meer zullen terugkrijgen. In de ogen van de heer Van Dijk. Meneer Van Dijk. Ja, de voorzitter, dat is lastig te beantwoorden. De heer Plasterk die stelt een paar als-dan vragen achter elkaar. U weet, wij knokken ervoor om geen geld te verliezen aan Griekenland, om geen geld te geven aan Griekenland, omdat wij dat niet zien als de mogelijke oplossing voor de eurocrisis en voor Griekenland. En daar strijden we voor. En als de heer Plasterk ons zou steunen in die strijd, dan hoeven we helemaal geen geld over te maken in Griekenland. En dan krijgt Griekenland gewoon de drachme terug. Die kunnen ze dan devalueren. En dan kunnen ze zich uit de economie of uit de schuld economisch groeien. Conclusie, meneer Plasterk. Voorzitter, mijn conclusie is dat ik niet degene ben die als dan vragen achter elkaar rijgt, maar dat de PVV heeft gezegd, als we dit geld kwijtraken, dan hebben we een groot politiek probleem. En dan lijkt het mij gerechtvaardigd dat we hier in deze Kamer horen dat als van de PVV, wanneer doet dat zich precies voor? Nou, het is heel duidelijk. Als blijkt dat Griekenland het geld niet terugbetaalt, dus als blijkt dat er een haircut plaatsvindt op ons geld, waarbij we dus naar ons geld kunnen fluiten, wat wij al vanaf dag 1 voorspeld hadden. Dat betekent dus dat we het geld kwijt zijn en dat we mogelijk opnieuw moeten gaan bezuinigen. En daar passen wij voor. Meneer Irgaan. Voorzitter, wat is eigenlijk een groot politiek probleem volgens de heer Van Dijk? Nou, dat we ons gaan herbezinnen op onze, op het gedogen van dit kabinet. Meneer Irgaan. Als er een vorm van een haircut komt of een gedeeltelijke schuldkwijtschelding voor Griekenland, dan gaat de PVV zich herbezinnen op de gedoogsteun voor dit kabinet. Ja. Dat is uw vertaling van een groot politiek probleem. Want wij gaan niet 18 miljard met veel pijn bezuinigen. En dat moeten wij ook verkopen aan die Henk en Ingrid. Dat doet heel veel pijn. Maar als dan vervolgens 18 miljard weggepompt wordt naar Griekenland, wat we niet terug zijn, dan is de hele exercitie voor niks geweest. En dan moeten we ons bezinnen of deze exercitie wel de goede weg was. Meneer Irgaan. Ja, voorzitter, het woord bezinnen suggereert nog enige voorwaardelijkheid. En dat u niet zegt van, nou dan blazen we automatisch het kabinet op. Dus u gaat u zich erop bezinnen, maar u weet nog niet zeker of dat dan ook met zekerheid de uitkomst is. Voorzitter, dit is zo speculatief. Wij zeggen alleen, we gunnen dit kabinet het voordeel van de twijfel bij de steunoperatie aan Griekenland. Want zo is het afgesproken. Daarvoor sturen we dit kabinet niet naar huis. Maar als blijkt dat we het geld niet terugkrijgen
iets wat wij aan eerste instantie al voorspeld hadden, waardoor we eigenlijk die hele 18 miljard bezuiniging eigenlijk voor niets aan het doen zijn, ja, dan moeten we ons serieus herbezinnen. Tot slot. Voorzitter, tot slot. Is dat ook al op het moment dat deze minister daar überhaupt al over gaat praten? Dat zou natuurlijk in de komende maanden al kunnen gebeuren. Of moet hij ergens een handtekening zetten voordat de PVV de steun aan het kabinet gaat heroverwegen? Bezinnen zich erop. Ja, voorzitter, erover praten is er niet dat je het geld kwijtraakt. Als het geld feitelijk niet terugkomt en daardoor loopt onze staatsschuld op en daardoor moet mogelijk weer opnieuw bezuinigd worden en moeten opnieuw hele pijnlijke maatregelen genomen worden, dan vragen we ons af waar we überhaupt mee bezig zijn. Meneer Koolmees. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik was een beetje aan het nadenken over de woorden van de heer Van Dijk. De heer Van Dijk zegt, als er een haircut plaatsvindt, dan gaan we ons beraden over onze positie als gedoogpartner. Maar is het niet zo dat de heer Van Dijk de afgelopen weken en ook de heer Wilders de afgelopen weken juist gevraagd heeft om een haircut? Dus bent u zo vast aan het voorbereiden op een exit? Nee, de heer Wilders en mijn persoon hebben nooit gevraagd voor een haircut. We hebben vanaf dag 1 gezegd, geef Griekenland de drachme terug en geef geen euro van belastinggeld aan Griekenland. En als Griekenland de drachme terugneemt, zal dat waarschijnlijk impliciet een devaluatie betekenen en waarschijnlijk een haircut. Maar dan niet voor de belastingbetaler, maar voor de private sector. Voor ik het woord geef aan de private, de belastingbetaler zit er nu al voor 60 miljard. Voor ik het woord geef aan de heer Koolmees, houdt u er rekening mee dat er misschien ook mensen zijn die al uw eufemismen, haircut en zo niet begrijpen? Het is misschien toch aardig om uit te leggen wat we daarmee bedoelen. Meneer Koolmees. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het proberen. De Griekse situatie is dermate ernstig dat als we nu geen steun geven aan Griekenland, dat een groot deel van de schuld van Griekenland kwijt zal moeten worden gescholden. Dat betekent dat is een haircut in financiële termen. Die moet plaatsvinden. En de heer Van Dijk en ook de heer Wilders hebben de afgelopen weken juist elke keer gezegd, er gaat geen cent meer naar Griekenland. Wat betekent dat Griekenland de facto failliet gaat en daarmee dat er een haircut plaatsvindt en dat u daarmee eigenlijk de toekomst van het kabinet op het spel zet. Nee, voorzitter, de heer Koolmees weet net zo goed als ik dat wij vanaf dag 1 hebben gezegd geen euro naar Griekenland, geen euro belastinggeld naar Griekenland. We kijken nu tegen de vijfde tranche aan, er is al 50, 60 miljard richting Griekenland. Maar als Griekenland de drachme terugneemt, dan impliceert dat waarschijnlijk een haircut, maar dan wel op 1 mei 2010 wilden wij de drachme terug. En toen zat er geen belastinggeld in Griekenland. Meneer Braakhuis. Dus dan krijgen we weer ons gelijk. Meneer Braakhuis. Ja, ik zet hem nog even door, voorzitter, want dit is toch wel interessant wat hier gebeurt. Overigens, de vijfde tranche is 12 miljard en niet 60. Dat scheelt weer. Nee, cumulatief. Maar ik hoor u toch zeggen, en dat wil ik toch, voorzitter, van de heer Van Dijk nu definitief hebben, linksom of rechtsom, in het voorstel van de PVV laten we Griekenland inderdaad failliet gaan en is het geld wat we er nu hebben staan en wat ook via de ECB daarheen is gegaan, is niets meer waard. En u heeft net letterlijk gezegd, de heer Van Dijk heeft net letterlijk gezegd, voorzitter, dat hij dan de verbinding aan de gedoogconstructie met zijn partij zou willen verbreken. Dus ik kom alleen maar tot de conclusie, voorzitter, dat linksom of rechtsom de PVV de steun aan dit kabinet gaat opzeggen. Meneer Van Dijk. Nou, als de heer Braakhuis er zo zeker van is dat Griekenland failliet gaat, dan snap ik niet dat de heer Braakhuis elke keer weer miljarden van ons belastinggeld richting Griekenland gooit. Dus die aanname die klopt niet met uw beleid van doe maar weer een 500 miljard richting Griekenland. Het enige wat wij zeggen, maar goed, we hebben morgen het Griekenland-debat. Het enige wat wij zeggen, geef geen cent aan Griekenland. En als die cent die wij in Griekenland inmiddels al gegeven hebben, waar wij vanaf dag 1 tegen waren, impliceert dat we kunnen fluiten naar die centen. En als het fluiten naar die centen impliceert dat onze staatsschuld oploopt. En als het oplopen van de staatsschuld impliceert dat we opnieuw moeten bezuinigen, dan moeten wij serieus onze positie, onze gedoogpositie herbezinnen. Dank u wel. Meneer Braakhuis. Nee, voorzitter, kijk, als het aan mijn partij ligt of aan wat andere partijen hier, dan helpen we Griekenland wel. Omdat we zeker weten en zeker willen weten dat we niet de Europese economie in een diep dal storten. Uw partij zegt, ik wil graag geen belastingcent meer daarheen brengen. En in dat geval, als we dat zouden doen, zeg ik, gaat de boel failliet. En verbreekt u dus sowieso de verbinding met deze gedoogconstructie. Bent u het daarmee eens? Als u uw zin krijgt, bent u dus gewoon los van deze coalitie. Nee.
voorzitter, dat is onzin. Ik heb gezegd, als wij geen cent meer in Griekenland geven en Griekenland neemt de drachme terug, dan zal het wellicht gepaard gaan met een lichte herstructurering. Zo realistisch zijn we dan ook nog wel. Maar als dat impliceert dat daardoor wij kunnen fluiten naar onze centen, waar wij vanaf dag 1 voor waarschuwen, en als dat impliceert dat de staatsschuld oploopt, waardoor we opnieuw moeten bezuinigen, dan vragen we ons serieus af waarom we deze hele exercitie van 18 miljard überhaupt aan het doen zijn. Want het heeft geen zin om pijnlijke maatregelen voor 18 miljard te nemen, om vervolgens aan de andere kant het geld met miljarden te pompen naar landen waarvan we weten dat we het niet meer terugkrijgen. Daarom zijn we dat tegen. Ik laat u tijd weer. Ja, ik ben klaar. U is klaar. Dank u wel.